Dit is de sneltrein die stopt op het station van Boetenpost. En deze sneltrein riet het station van Boetenpost voor het eerst in decennia voorbij. Dat ging rap op, ja. Dat is wel even wennen, denk ik, van de dorp aan. Ja. En ik word weer te vaak naar beneden kwam ik direct achter toen weer even in te wachten. Dus ja, het is oors. Wie de laatste weken nogal wat reuring over de nieuwe sneltrein, want omwennenen en broekers van de oergong wien een dikke lijn voor het laatst informeren door de spoorbeheerder. De aankomende weekend is dat voor zo vier als mogelijk oplost, zeg ik Van der Wal. Wat ik zong in de kranten is het goed gecommuniceerd in de kranten. Ik heb begrepen van het Lauwerscollege in ieder geval ben de ouders geïnformeerd om de band erop te attenderen. Jongens, wel achter die BM staan, die trein die iets sneller. De sportclubs weet ik eigenlijk net, ga ik nog net bevregen, maar ik ben ervan uit, ik had verder geen reacties op aan. Ik ben ervan uit dat het goed ging is. Van der Wal had wel een oplossing voor de mogelijk gevaarlijke situatie. Als je het meest veilige weer is een tunnel. En dat wie ik het oorspronkelijke plan ooit een keer om hier een tunnel te lezen. Wat mij betreft komt hij er nog steeds. Alleen dat zullen we wel een hier of 23 hoe heen denk ik voordat er komt. En er dan voldoen, ja. Wat mij betreft, zolang er geen ongeluk nog gebeuren, dan is er voldoen. Ja. En we hopen dat die net gebeuren. ProRail hier een oren naar deze dag. Dat zijn dat een boa tafelsjoch houden zou op het oerstekplak. De boa's wienen te moon op het station van Boetenpost en dus net op de oergong. ProRail doet geen mededelings over wanneer er die werkelijk controleren wordt op de oergong om het verrassingseffect te behouden.